Ik heb van alles weer eigenlijk. In de horeca ik zit en ik heb bij distributiecentrums werken. Maar ik woon momenteel en eigenlijk richting de tekenkamer. En toen wil ik eerst technisch tekenen dan. Ja, tritsjes en alles, dat is net op mij besteed en mij houdt het wel. En via ben ik eigenlijk wat bij Technopark kwam. En daar zochten ze meesten die zich om wilden laten scholen. Ik ben de eerste vrouw in Nederland die de opleiding hout-skeletbouw en helle heeft. Maatje, we hebben eens nou met wanden. Mijn dak. Maar hier een dakje, dat komt net helemaal platen op. Maar we moeten wel zwijgen dat hij hier wat hek sluit. En ik heb hem zat teruggehouden. En heeft toch nou nog bepaalde kwaliteiten die de man misschien net hebben? Oh, luister niet in. Nee, ik denk dat je echt wel exact verder hetzelfde bent. Je denkt iets oors, maar verder zoek net echt iets kunnen bedenken. Ben ik me net bewust. Ja, in het begin weer het eerst wel even wat aftasten en wennen. Want ja, een vrouw, we hebben minder kracht als de meeste mannen. Net als al jaar. Maar ja, dan moet je toch eerst wel even zien opboksen. Maar ja, dan bewijs je gauw en zij hoeven zich net aan te passen dat ze dat merken. Nou, dan is het gewoon klaar. Ik heb begrepen dat toen die kleine mensen van die maken had. Ja. Dat lijkt nog wat hout, zeg dat Erik daar lezen? Nee, dat is alweer afvalstukken, want dit is nummer 24. Ja. En daar zit 27 nog tussen. Wij hebben alleen nog 31 en 33 nog. Ze is hier vanaf het begin al steeds voor het goed handje. En ze had het goed oppakt, had een paar cursussen in en leergierig. En nee, ze had het gewoon heel snel oppakt, dat het gewoon heel goed ging. En praat maar de koffie is ik net oors? Nee, hè. Ze past daar heel aan en wie past het aan. Het gaat niks over dat er 20 bouwvakkers in de keten zitten, dat er vooral niet bij zitten. Nee, het bloot hetzelfde praten. Daar zit geen verschil eigenlijk in. Ze passen zich net aan en dat hoeft voor mij ook net. En wat zou het oerdij? Dat is het toch wel noffelijk vies nou, in zo'n mannenvrouwtje? Ja, wat zou je door mij dat ik echt op je plak zit? Ja, je bent nog net emotioneel door dit peteer. Dat heeft het idee. Ja, sorry, er zit wat spaarplaat echt in het tegen. En dat zie je gewoon. Het zit er nog in, ik krijg er net in. Dus ja. Een heel soort succes. Ja, dankjewel.